en Ona, aflevering 11. Chang en Cor bezoeken het ziekenhuis. Nu de president van Amerika verslaan is na de sportproef, nemen Cor en Chang afscheid van hun vier vrienden in het ziekenhuis. Chang fluistert naar Cor: kom, we gaan even een dokter zoeken. We vragen of hij geen wondermiddel heeft gevonden die alle zieken kan genezen. Cor knikt, maar hij heeft schrik dat hij als kriebel best niet in het ziekenhuis mag zijn. Nee hoor, zegt Chang, niet bang zijn, want alle verpleegkundigen en dokters hebben pakken aan die hen beschermen. Ze dragen hoeden met glas voor hun gezicht. Ze hebben zware mondmaskers en ze dragen handschoenen, laarzen en speciale pakken. Chang wandelt door het ziekenhuis en vraagt aan iemand waar de slimste dokter van het ziekenhuis te vinden is. De vrouw mompelt door haar mondmasker heen van: dokter Janssens kan u vinden op de zevende verdieping in kamer L47. Cor en Chang nemen de lift, wandelen naar de kamer en kloppen zachtjes op de deur. En dokter Janssens loopt eruit: kom maar binnen. De vriendelijke man vertelt dat een wondermiddel vinden niet zo gemakkelijk is. Mijn gedacht, zegt hij, het is niet voor nu, binnen een paar maanden. We hebben wel iets gevonden, een beetje iets zoals hot dogs. De Amerikanen en de toeristen ook, ze zijn er zot op, hè? En Cor roept: ah, dat vlees dat de zwemmende zwijntjes graag eten. Juist, mijn gedacht, zegt de dokter. Ik heb via een vriend de boma-worst leren kennen. Het is de kampioen van alle worsten. En kampioen zijn is plezant. Zeker als je weet dat de boma-worst mensen sneller laat genezen. Er zit iets in dat het virus niet lust, mijn gedacht. Maar het is nog niet het wondermiddel. Chang vraagt de dokter hoe ze hem kunnen helpen om het wondermiddel te vinden. Cor heeft immers een toverstaf. Dokter Janssens lacht: wel, beste Chang en Kriebeltje, jullie kunnen me helpen. Jullie moeten nu terug naar het land waar ze met stokjes eten. Hè? En daar moet je in de Huan-grot gaan wandelen. Daar zitten vleermuizen. En nu moet je proberen om een vleermuis te pakken. Je moet deze dan in een doos stoppen. Telefoneer mij dan en ik reis jullie achterna. Ik zal dan de vleermuis onderzoeken. Ik geef die dan ook een stukje boma-worst en de rest zien we wel. Cor en Chang bedanken de dokter en ze wandelen naar beneden. Het is ondertussen al 8 uur 's avonds. Ze wandelen naar buiten en zien dat alle mensen applaudisseren en zingen. De inwoners van de stad bedanken de helden van de zorg die al zo lang de zieke mensen verzorgen. Chang doet mee en fluit op zijn vingers. Cor krijgt het helemaal koud van binnen. Oh, wat heb ik toch gedaan, denkt hij. Chang neemt Cor vast. Kom, we gaan nu een vliegtuig nemen naar huis. Hè. Het was reeds een lange reis naar hier. We gaan nu naar Ona toe. Ze verwacht ons en zal lekkere groene thee maken met rijst, noedels en groentjes. Oh, Cor, oogjes die glinsteren. We zijn er bijna, maar nog niet helemaal. Even later stijgt het vliegtuig op en een luide stem weer klimt. This is your captain speaking. Heer, jullie kapitein. Doe jullie oogjes dicht en snaveltjes toe. Binnen 14 uur landen we in het land waar mensen het stokjes eten. En dan plots panikeert Chang. Oei, we zijn Simba vergeten. Aan het vrijheidsbeeld. Oh, Simba, help, help.
Kor antwoordt, geen vrees hoor, geen vrees. Simba heeft me een briefje geschreven. Hij blijft nog even in Amerika. Hij is verliefd op Jane, de leeuwin van York. Ze gaan zelfs trouwen. Chang knikt. Oef, een goed gedacht, mijn gedacht. Kom, Kor. Het is 14 uur vliegen. Laat ons nu onze oogjes dicht doen. En onze snaveltjes doen en dromen. 14 uur.